Hier begon het ooit. Achter mij ziet u nog een van de hekjes. Maar waar je vroeger het sportpark hier op de Laar erop liep. Dan hadden we hier een, hierachter stond een barak. Dat was dan, diende als de kantine. Daar heb ik ook mijn eerste vuurdoopjes gehad als je kijkt naar taalgebruik en dat soort zaken. Daar verderop rechts, daar zat een stenen gebouw, twee kleedkamers. Daar zat wel een gijzertje bij, maar die deed vaak niet. Dat kan ik me ook wel herinneren dat het gewoon wel eens koud was met het douche daar aan die kant. Maar hier is het dus allemaal begonnen. Daar ben ik om even een historie die start in 1954. Toen is het opgericht voor wat leden. En daar waren natuurlijk roemruchte namen. De familie Liefdink, Van Reemsten, Welgraven, De Ruiter, Huntelenslag. Zo kan ik nog wel even doorgaan. Hier tegenover woonde oma Arend van de Heuvel. Ooit onze oudst levende lid. Die de ballen deed. Die deed de materialen in die tijd. En dan moesten ze de ballen daar aan de deur gehaald worden. En die was zo zuinig. Die schilderde ballen gewoon in de zomer, schildertjes weer wit. En dan was het aan het begin van het seizoen, maar zagen ze er weer prachtig uit. Iets zwaarder dan, goed, maar goed. Dus hier begonnen dus allemaal, hier op de Laarweg. En ik weet nog dat, waarom zijn we bijvoorbeeld een zaterdagclub? Nou, de trein werd gekocht van de hervormde kerk. En die hadden maar één voorwaarde, we gaan niet op zondag voetballen. Dus wat dat betreft, daarom zijn wij toen ook in die tijd een zaterdagclub geworden. En echt roemruchte verhalen van fanatieke supporters en fanatieke wedstrijden. Ja, echt prachtig. Guus van Holland bijvoorbeeld kan daar prachtig over vertellen. Ik heb nog een hele mooie oude foto, misschien dat we die nog eens even uit de doos kunnen halen. Dat was de vader van Rien Beukhoff, Evert Beukhoff. Die richtte de jeugdafdeling op, want die was er toen nog niet. En daar hebben we een foto en daar staat bijvoorbeeld Guus staat erop. En Bartson, de keeper. En Leendert Welgraven, de pre. En Otto Veldhuizen. Ben van der Brink, nou wie kent ze niet? Dat zijn toch namen die we de laatste jaren nog heel veel meegemaakt hebben. Die stonden daar als, snotneuzen waren het niet, want ik vond ze al best wel groot voor hun leeftijd. Maar dat was het eerste jeugdtal dat we hier speelden. En toen begonnen we te groeien. En toen kreeg je dus inderdaad van, ja, we konden hier niet uitbreiden. En toen is het eerste veld op de achterstraat is daar neergelegd, het zogeheten C-veld. En toen is het gedeeltelijk naar de achterstraat verhuisd. En later volgde het de complete club. En toen is dit terrein, is de Kelterwoud, de tennisvereniging gekomen. Maar goed, terug naar de club. We gaan naar het Eikelhof, want uiteindelijk gebeurt het daar. En we nemen jullie mee naar het Eikelhof. We staan hier voor veldje 6. Veldje 6, dat kennen de meesten wel die nu bij de club lopen. Het veld hier achter mij. Dat was het eerste veld wat werd gelegd toen we op de Laarweg uit ons jasje groeiden. Dat was het zogeheten C-veld. En hier werden de eerste wedstrijdjes gespeeld. Er stonden hier achter mij twee van die groene pipowagens. Daar konden we ons omkleden. En daar zat een toiletje bij. Daar is ook het verhaal van de Dot. Komt daar ook vandaan. Voor ingewijden, die weten dat wel. Maar dat is het verhaal hier van veldje 6. We staan hier voor de beruchte bunker, hier achter mij. De bunker, dat is eigenlijk de kraamkamer van de voetbalvereniging Bennekom. Daar worden ideeën geboren. Daar zijn al heel wat dingetjes uitgevoerd in de loop der jaren. Ik denk de buitenploeg die staat er ook onbekend, al decennia's lang. Altijd klaar om weer klusjes te maken, park bij te houden. Maar ook belangrijk natuurlijk om nieuwe ideeën erin te gooien. Als je praat over zelfredzaamheid, zelfwerkzaamheid, dan denk ik dat we toch de laatste 30 jaar wel hebben laten zien dat we veel kunnen. We hebben de kleedkamers, 1 tot en met 4 hebben we nieuw gebouwd zelf. Koffiehuis, koffiehutten, de bunker hier achter mij, die hebben de jongens zelf uitgebreid. Dat is hun eigen home, zeg maar. Maar ook in de plannen met het verplaatsen van velden, kunstgrasvelden. Nou, we hebben heel veel zelf gedaan, waardoor we samen met de gemeente tot eigenlijk een topprestatie kwamen. Dat was, als je naar de eerste instantie de plannen kijkt, was het nou wat aan de magere kant misschien in onze optiek. Door zelf heel veel mee te helpen en goed overleggen met de gemeente, kwamen er elke keer droomscenario's uit. Als je kijkt naar het parkplan 1.0, dan is dat een wezenlijk onderdeel van de realisering. Zonder al die clubmensen die ook in hun vrije tijd hier mee gaan helpen, gaan we dat gewoon niet redden. Maar één ding is zeker, ze gaan mij helpen. En we gaan het gewoon met z'n allen absoluut voor elkaar krijgen. Daar ben ik eigenlijk van overtuigd. Hier staan hier voor de kleedkamers. De kleedkamers die in 73 zijn gebouwd. 8 stuks, 4 voor DVO, 4 voor Bennekom. Nou, als je ziet waar we nu zijn, in 2021 nog. DVO, mega groot geworden, speelt in de hoogste liga van Nederland. Kleedkamers, alles bij een eigen accommodatie.
Wij zijn in de loop der jaren hier gegroeid van 4 kleedkamers naar de huidige 20 hebben we op dit moment. Waarbij we ook nog eens een keer de hoofdkleedkamers 1, 2, 3, 4 helemaal zelf hebben gebouwd. Dan kun je wel zien dat er een enorme ontwikkeling is geweest in de loop der jaren. De gebouwen die worden natuurlijk uiteindelijk wat ouder. En wat met name ook veel ouder is geworden, is de hele energie. Als je kijkt hier nog, alles wordt nog op gas gestookt. Boilers die met gas worden verwarmd, kost mega veel geld. Onduurzaam als de pest, noem het maar even zo. Dus het is belangrijk, denk ik, als wij hier, want die plannen zijn er natuurlijk van om het kleedkamers aan te pakken, want er moet wat gebeuren. Ja, dan moet je met name de verduurzaming ook aanpakken. En daar zijn we natuurlijk ook over in gesprek geraakt met de gemeente. Van goh, daar moet echt wat gebeuren en daar hebben we de gemeente ook bij nodig. En die zal zijn verantwoording daar ook in pakken. Dus een stukje renovatie misschien van de kleedkamers. Maar we zetten hoger in. We willen heel graag natuurlijk gewoon nieuw bouwen. En we willen nieuw bouwen, kantine en dan de kleedkamers daarbij. We staan hier bij de hoofdingang van de voetbalvereniging. Hier achter mij zie je ook het hek. Ook gemaakt trouwens door onszelf, door vrijwilligers. Door Kampie en door Tepeltje. Ja, bijnamen, maar dat hoort erbij. Wat natuurlijk een punt van orde is, als je kijkt naar het parkplan, is een stukje verkeersveiligheid. Als je hier zaterdagsmorgens loopt en alles draait, dan is het gewoon druk. En dan is het overstekende mensen, auto's, je wil het echt niet weten. Dus in het parkplan hebben we ook natuurlijk de samenwerking gezocht tussen DVO, onze buurman, OBK, onze achterbuurman en uiteraard wij zelf. Als je kijkt naar drukte, zou het mooi zijn als we praten over de verplaatsing van de kantine. Dat we de hoofdentree bij veld 6 gaan maken. Waardoor je hier de drukte van binnenkomt, met name die kant op duwt. Dat stuk van het parkeerterrein ook veel beter gebruikt wordt. Als je verder kijkt, dan zou het voor DVO dat natuurlijk ook mooi zijn. Hè, dan, wat, door ze inderdaad de stroomauto's hier ook beter kwijt kunnen en de fietsen. Als je kijkt naar het stukje snelfietsroute Bennekom, dan zul je denken van, heeft hij het nou erover? Nou ja, er is een aftakking straks van de snelfietsroute op de Kierkampenweg. Er komt aan één kant een fietspad te liggen. Waarbij het met name voor de jeugdige leden, maar ook de mensen natuurlijk op de fiets, van OBK lastiger wordt om bij hun pand te komen. Nou, ik denk maar, het zou geen onlogische gedachte zijn om dan bijvoorbeeld met name de straat hierachter te gebruiken. Om dan de fietsers die richting het OBK gebouw kunnen. Zo zie je, dat is een compleet plan. Het heet ook Parkplan 1.0. Nou, daar hebben we natuurlijk de verkeersveiligheid jongens nodig van de gemeente. Maar ik denk dat de ideeën die ik net al gelanceerd heb, dat zijn natuurlijk geen rare verhalen. En die zou je prima kunnen combineren op deze manier. We staan hier voor de huidige kantine. Gebouwd in 81. Na de brand, weten misschien sommigen niet, maar we hadden voor de oude kleedkamers, zeg maar, die eerste 8 die gebouwd zijn. Aan die kant stond een soort met barak was het. Dat was onder kantine. Afgefikt. Deze is hier gebouwd in 81. Mart Kreeft senior heeft zich met name toen druk gemaakt daar ook over. En samen ook met een hoop handjes hebben we de kantine hier toen neergezet. 40 jaar oud, moet echt wel wat gebeuren in de kantine. En dan is altijd de vraag, ga je dat geld nou stoppen in de oude kantine of gaan we het stoppen in de nieuwe kantine? Nou, in het parkplan, zoals wij het in hoofd hebben, willen we heel graag centraal, midden op het sportpark, die kantine en aanverwante gebouwen neerzetten. Wat zou je dan met de oude kantine moeten doen? Daar hebben we uiteraard over nagedacht. Het BSO, die er nu dankbaar gebruik van maakt een hele week, die willen we daar zeker laten zitten. En die zou ook graag wat extra ruimte nog willen huren van ons. En we kijken in overleg met de gemeente van, goh, wat zou er nog soortgelijk verhuurachtig gebeuren bij kunnen. Het is natuurlijk grond van de gemeente, dus dat gaat allemaal in netjes overleg. Misschien nog even een leuke anekdote om te vertellen. Appie Kamphuis, voor de oudere leden wel bekend. Hij stond vroeger altijd met zijn boekje alle kenteken op te schrijven door heel Bennekom heen. Appie heeft samen toen met Kreeft senior de eerste steen gelegd. Dus ons aller Appie. Hij is er helaas niet meer, maar die heeft hier toen het steentje erin gemetseld. Als we nog even verder kijken naar de entree. We hadden straks even over de verkeersveiligheid. En ook de mensen van OBK eventueel daarheen fietsen. Dan hebben we ook gekeken, want het is natuurlijk belangrijk dat je het sportpark multifunctioneel maakt. En dat er ook meerdere mensen gebruik van kunnen maken. En dat ook de binnenkomstige bevolking er gebruik van kan maken. Dus we zitten ook te denken aan een soort met outdoor-achtige oefeningen. Breed motorisch bewegen heet dat tegenwoordig met een mooi woord.
om mensen actief te krijgen. Dan willen we kijken naar buitentoestellen waar ze van alles mee kunnen doen. Nou, DVO gaat zijn velden draaien, dus dat snoept nog iets van de grond af aan die kant. Maar goed, het laantje, het LNB-laantje, list en bedrog, die blijft wel staan. Want dat blijft natuurlijk een mooie Engelse laan, vind ik zelf, als je vanaf de poort afkomt. Moet je zeker laten staan. Maar die zouden we natuurlijk mooi in kunnen richten voor meerder gebruik. We staan hier voor het pannenveld. We hebben jullie straks meegenomen in de andere onderdelen. De kantine, daar moet wat mee gebeuren. De verkeersveiligheid, de achterstraat, daar moet echt wat mee gebeuren. Als je kijkt naar de kleedkamers, daar moet echt wat mee gebeuren. Als je kijkt naar de energietransitie, die is echt voor net na de Tweede Wereldoorlog, moet echt wat mee gebeuren. Als je kijkt naar de cabins die hier staan, nou ja, die hebben we tijdelijk hier neergezet, die vier kleedkamers. Ziet er niet echt fraai uit, moet eigenlijk ook gewoon weg. Dus we hebben natuurlijk ook al jarenlang, misschien al decennia lang, een droom van een kantine centraal op het sportpark. Wat hebben we gedaan? We hebben een ploeg bij elkaar gezet. De kernploeg, noem het maar even zo. En we hebben het project genoemd Sportpark de Eikelhof 1.0. We hebben natuurlijk veel overlegvormen nodig met ook anderen. Maar als je kijkt, zeg wat wij graag willen. Dat is onze ambitie. Dat is weer dat we hier die Porte Cabins gewoon weg. En dat we hier gewoon een mooie nieuwe kantine gaan bouwen. Met mooie secundaire ruimtes daaronder. Voetbal gerelateerd. Praat je over kleedkamers, verzorgingsruimtes, beheersruimtes. Dat soort zaken allemaal. Die ploeg hebben we bij elkaar gezet. We zijn al een paar keer met de gemeente aan het praten geweest. En wat we nu dus doen, door middel ook van deze film, is duidelijk maken. Als je alles bij elkaar schuift, in het goede overleg met de gemeente. Met een enorme bult zelfwerkzaamheid erbij van onze club. En er lopen nogal wat kwaliteiten hier rond hoor. Want ik heb ook aangegeven, goh joh, als er nou mensen zijn die zeggen van deze expertise zou ze uitstekend kunnen gebruiken. Meld je aan. Meld je gewoon aan bij het bestuur. Meld je aan bij mij. Maakt niet uit. Komt altijd goed terecht. Denk maar, dan gaan we gewoon met z'n allen deze klus aan. Want één ding is zeker, het is geen klein klusje. Het is niet even zomaar even een kantinetje bouwen. Nee, het is echt een miljoenenproject. Waar we gewoon inderdaad het één keer echt, echt goed gaan doen. Ik hou zelf altijd van stip op de horizon. En een stip op de horizon is wat mij betreft 2024. 2024 bestaan we 70 jaar. Wat zou er nou mooier zijn als in 2024 of het eerste gedeelte hebben staan? Ja, wat mij betreft natuurlijk alles zal hebben staan. Maar goed, dat zou de mooie uitdaging zijn. Zodat we ook klaar zijn voor de toekomst. Klaar zijn voor het 100-jarig bestaan. Het zou wel mooi zijn als we dat natuurlijk hier neer kunnen zetten. En daar nog heel lang gebruik van kunnen maken. En dan heb ik heel veel ideeën in mijn hoofd. Vaders die hun kinderen komen brengen omdat ze komen trainen. Die komen toevallig uit Ede-Zuid. En die zeggen van, goh, dan moet ik weer terug gaan rijden. Nee joh, we hebben flexplek in de kantine. Kunnen ze gewoon even lekker doorwerken. Ouders die gewoon even een lekker bakje koffie kunnen halen terwijl hun kinderen aan het trainen zijn. Dus op die manier alles wat we eigenlijk op dit moment nog missen en wat we graag zouden willen faciliteren, dat in één keer maken. En ook een sportpark, multifunctioneel, openstellen ook. Waarbij dus een aantal activiteiten plaats kunnen vinden waar iedereen gebruik van kan maken. Ook echt iets wat natuurlijk een behoefte heeft op dit moment. En wat door alle, onder andere door de politiek natuurlijk ook zeker wordt toegejuicht. Belangrijk denk ik voor het sportpark hier in Bennekom. En dat zou op deze plek moeten herrijzen. Ik ben er klaar voor. Wij zijn er klaar voor. En ik denk bij mijn eigen. En dan kijk ik even terug naar de laatste algemene ledenvergadering. Helaas was het online. Dat is natuurlijk niet echt leuk. Maar goed, dat kan. We hebben daar ook het plan deels gepresenteerd in grote lijnen. En ik heb alleen maar duimen omhoog gezien en enthousiasme op de diverse beelden die ik daar zag. Dus de kerngroep staat er uiteraard achter, het bestuur staat erachter, de leden staan erachter. Dus wat mij betreft en wat ons betreft, niets wat ons tegen kan houden. Dus ik zou zeggen, we gaan er tegenaan. De beuk moet erin.